Hi, welkom bij een splinternieuwe aflevering van Rosso's Running Channel. Vandaag zijn we weer eens in Arnhem. Ze hebben hier in Arnhem de Urban Trail City Run van KLM. Deze gaat dwars door alle gebouwen heen. Ik hoorde nog door de koepelgevangenis, door de stad. Run Today doet eraan mee, die winkel mogen we naar binnen. En ik geloof dat we nog heel wat andere winkels naar binnen tuffen. Of warenhuizen, gemeentehuizen, weet ik veel wat. Jullie hebben dit in Enschede ook al meegemaakt. Daar heb ik ook zo'n soort run gedaan. Toen gingen we ook door casino's en kerken. Ik ben gewoon heel benieuwd hoe het eruit komt te zien. Ik heb er heel veel zin in. En jongens, subscribe, like en druk op het belletje. En ga genieten van deze video. Ik zie jullie aan de start. Nou, het gaat beginnen. Zijn we er een beetje klaar voor? Wij zijn er klaar voor. Hij gaat beginnen. Wie gaat hem aftellen? De Urban Trail Arnhem. We doen hem hier af. Ik wil met jullie allemaal. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, let's go.
Nou, we zijn de foodhall alweer door geweest. Het eerste stukje binnendoor in een mooie ruimte, in een mooi restaurant. Ik ben zeer benieuwd waar we zo meteen uitkomen. Maar we zien het wel. Geniet maar lekker met ons mee. Yo! De beentjes beginnen ook alweer. Even luisteren, jongens. Hey! Volgens mij moeten we er even omheen. We horen ze zo wel weer. Kijk, daar heb je ze alweer. Prachtig, mooie muziek voor ons heerlijke runnetje. Weinig muziek op dit moment, dus wij gaan maar even doorrennen. Ik denk dat we zo nog wel langs allemaal prachtige stukjes aan hem komen. Dus ga maar lekker met mij mee. Jodel! Feels like it's raining on me.
Nou hebben we de keus. De 5 kilometer, jongens, is rechts. De 10 kilometer is rechtdoor. Wat gaan wij doen? Wij gaan het mede laten bepalen door de mensen hier. Wat zal ik doen? De 5 of de 10? Wat jij wil. Ik laat het van u afhangen. Als je een goede conditie hebt, dan doe je de 10. En heb je wat minder conditie, doe je de 5. Wij hebben de goede conditie, of niet? Dan zou ik de 10 pakken. Wij gaan de 10 pakken, jongens. Yo! Heerlijk. De 10. En daarna nog een keer een 5. En daarna nog een keer de 5, hoor ik. Nou, we gaan niet overdrijven dit keer. Jongens, ga maar gezellig met ons mee. We doen nu de 10 kilometer Urban Trail Series Arnhem. Yo! Stop this plague from breaking.
lawaai. Een behoorlijk lawaai. Ik zal ook weer even, zoals gewoonlijk, de camera goed aanzetten. Want daar schoort het bij mij blijkbaar nogal aan. Hé, daar zijn we. Hè, dat gaat de laatste paar weken wel eens mis. Het is hier nu behoorlijk traplopen. Er rennen nog wat mensen achter mij aan. We zijn eigenlijk. Volgens mij is dit de bibliotheek. Nou, prachtig om te zien. Draag een mondkapje. Shit, vergeten. Nou, dan moeten we er maar snel weer uit. Het is hier. Oh, leuk. Nog een paar trappen omhoog. Het zit ons allemaal weer heerlijk mee. Ja, wat ga je doen? De 5 of de 10? Ah, ik denk dat de 10 wel lukt. Makkie. Niks aan. Zoveel heuvels hebben ze in Arnhem niet. Nee, totdat je een flatgebouw in komt. Ja, dat is toch weer jammer dan. Nou, ik ben bijna boven. En zoals ik altijd zeg, wat het mooie is van heuveltjes op en een rondje maken, is dat je ook altijd het heuveltje weer naar beneden gaat. Hopelijk met een lift, maar ik ben er bang voor. Nou, wij zijn geloof ik boven. We landen op het hoogste punt van Arnhem. Zo te zien, door deze ramen zit ik er niet ver vanaf. En ja, wij gaan eens even weer verder. Wij spreken jullie bij de volgende gegarandeerde pitstop. Joho! All of the snow in this winter land used to look so pretty. Now making me moody. In the deep woods alone with my fields, spend too much time thinking. In the end you'll be with me. Catching up, coming, what if there's no meaning on my
mijn favoriete onderdeel. Het water. Heerlijk. Zullen we ongeveer op de helft zitten? Nou ja, nog net niet over de helft. Net even het, volgens mij is dat het Pathé Theater, de Bieren, een of ander café. En onderdeel van het Pathé. Nou, ik vond net die trappen op ook wel een dingetje. Het probleem is, zoveel trappen op. Jemen, van de trappen moest ik weer af. Maar ja, dat had je zelf ook al gezien. Wij gaan nu richting Arnhem Centraal. En ik denk dat, dat we daar vast ook doorheen komen. Laten we het hopen. Wat een bende maken ze er hiervan. Echt, die Arnhemmers die zijn niet echt van het schoonhouden van hun stad. Of ze slapen nog. Dat kan ook. Het is hier op dit moment best vroeg. Een uurtje of 10. Dus ja, dan kan het zijn dat ze nog liggen te slapen. Oh, volgens mij moeten we een McDonald's naar binnen. Of het is net weer een ander iets. We gaan het zien. Wij gaan nog even weer door. Yo! Het is wel de hele tijd trappetje op, trappetje af hier. Nou, dat mag best vermoeiend zijn. We zitten nu op, nu zitten we eindelijk op 5 kilometer. En nog 5 te gaan dus. Want ik heb de mooie keuze gemaakt
om de 10 te gaan doen onderweg. Of ik heb die keuze gemaakt. Ik heb de verkeersregelaar mee laten beslissen. Maar ik moet zeggen dat er nog heel wat runners achter mij aankomen. Ik zie, denk niet dat jullie het zien, maar van een afstand loopt er nog heel wat over de brug heen. Dus ach, wederom, laatste zal het niet worden, maar daar gaat dan deze run ook niet over. Dit is een zogenaamde fun run. Volgens mij krijg ik niet eens een eindtijd te zien op de website. Ik heb geen flauw idee. Maar ik heb even weer genoeg uitgeheigd. Nog 5K te gaan. En ik hoop ook nog een paar leuke gebouwtjes in. We zien het vanzelf. Tot zo. Yo! Kijk, dit is natuurlijk altijd welkom. Een prachtig mooi stukje muziek onder de run. Geniet er maar even van. Nou, prachtig toch, hè? Mooie waterval erbij. Jongens, ik vind het een hartstikke lekker runnetje. Wij zien elkaar zo weer.
wel een grap. Weer een trap. Ja, ik heb geloof ik bij geen enkele run zowel trappen gelopen als hier in Arnhem. Maar ja, we hadden het kunnen verwachten. De Enschede Urban Trail gaat natuurlijk door Enschede. En daar is het niet zo heuvelachtig. En hier in Arnhem heb je wat meer bergjes. Ik geloof dat we nu dwars door een stukje Sonsbeek Park heen komen. Als ik het goed heb. Maar ja, ik woon hier nog maar 1,5 jaar door de week zo alleen. En ik weet nog niet alles van dit mooie stadje. Wat ik wel weet, dat ik de trappen goed zat ben. Nou, en meneer is het ook helemaal zat. Nou, we zitten nu op de 4 mijl. Dus nog 3,6 kilometer te gaan. En dan hebben we hem alweer gehaald. Prachtig. Heerlijk. Mooie run. Leuke run. Leuke gebouwtjes. Ik hou maar op met zeuren. Ik ga die trap nog even op. En we gaan weer door. Yo! Feel it grow.
I could have done something, but now I'm left with an empty heart. No making amends, no waking up beside you and holding you till we forget it all. How could I know there was no second chances? Like dominoes, my life got really scattered. You couldn't keep the door shut. So come home, why won't you reappear? Things that I said came out totally wrong. Can't speak of the truth when it's tainted. I fell into a big black hole. It got me stone cold. Waren we nou zo even in de bioscoop? He? Wie krijgt dat nog voor elkaar deze tijden? Maar het was hartstikke grappig om te zien. Nou, dit is ook de eerste wedstrijd die ik meemaak dat we voor een stoplicht staan te wachten. Dit is toch prachtig. Mooier kan het niet. Dat gewoon je tijd wat minder wordt omdat een stoplicht op rood staat. Prachtig is dat. Ik geloof dat we daar weer allemaal gebouwtjes naar binnen gaan. Ik ben en blijf benieuwd. Prachtige run, mooie run. Ga maar met mij mee. Got me stone cold.
Ik denk dat we er zowaar bijna zijn. Het is nog, 1,8, 1,7 kilometer. En dan komen we alweer aan bij de melkfabriek. Heerlijk. Ik ben weer benieuwd wat voor speciaal biertje er weer in mijn tas is gedrukt. Ik heb daar wel erg veel zin in op dit moment. Nou, nog een paar tunneltjes door. En volgens mij is daar een of ander busstation. Het zou wel eens kunnen. Nou jongens, ik ben hartstikke benieuwd of wij nog ergens naar binnen gaan. Zo niet, is dit ook al een prachtige run geweest. Heel mooi. Ik ga deze gegarandeerd volgend jaar weer doen. En ook even kijken wat volgende week de Utrecht Campus Science Park Run hele mond vol doet. Want ik weet niet precies wat voor run dat is. Maar daar komen we vanzelf achter. Jongens, ik zie jullie bij de finish. Want we zijn er ook bijna. En dan gaan wij hem even heerlijk afsluiten. Met een lekker, fris, koud biertje. Mooi! Ja, straks een lekker biertje. Nou, jongens, tot bij de finish. Yo!
Nou, we zijn alweer dik over de 10 kilometer heen en
Dit was hem. De KLM Urban Trail. Ik hoef alleen nog even over de finish. Nou, loop maar even gezellig met me mee die finish over dan. Daar gaan we. De laatste loodjes. Heerlijk. Iedereen die finish. Nou, Berlinda. En naar binnen. Helemaal klaar ervoor. Daar gaan we. En de finish. Yes! Gehaald. Gehaald. Heerlijk. Jongens, wat een lawaai hier. Tot bij de afsluiting. Yo! Nou, dat was hem dan weer. De Arnhem Urban City Trail Run van de KLM. Het was een heerlijk rennetje. Het was door gebouwtjes heen, bibliotheken. Ik weet niet waar ik allemaal doorheen ben gekomen. We kunnen het altijd even weer terugzien. Ik vond het hartstikke mooi. Jongens, vergeet even niet. Heel belangrijk. Even subscriben. Like deze video. En druk even op het belletje. Dan gaan jullie nog veel meer van deze mooie trailruns ook zien. Ik geloof dat volgende week ook een trailrun is. Deze is in Utrecht. En dat is de Science Park Campus Run. Ik heb geen idee wat daar allemaal gaat gebeuren. Of we daar ergens door gebouwen heen komen. Of er ook iets gaat gebeuren. Ik heb geen flauw idee. We zien het vanzelf. En nu het allerbelangrijkste van de hele video. Het pilsje. We hebben hier van brouwerij Het Ei. Hebben we de Chinook Crimson Ale. Dit is een lekker 6% biertje. Volgens hun lekker. Het origineel. Een heerlijk amberrood bier met een volle zachte smaak. Nou, ik ben zeer benieuwd hoe dit gaat smaken. Daar komt hij dan. Ah. Zeer benieuwd. Oh, dit is wel een heerlijk, lekker, zoet, fruitig biertje. De hopsoorten Chinook, Simcoe en een hint van grapefruit en citroenschil. Ze hebben er werkelijk van alles doorheen gedonderd. Ik vind hem lekker. Jongens, tot volgende week, tot in Utrecht en tot de volgende keer.